dus je bent nog geen 5 minuten op het water. Oh, dat houden jullie bij. Ja, en die heeft al wat gevangen. Nou, dan was het misschien al 2, 1 maar 1. Dus laten we wat zakken. Laat eens even zien, wat heeft hij allemaal gevangen? 1, 2 en heel klein. Dus, Ja. Bent u niet verbaasd wat hij aantreft? Ik ben wel verbaasd dat het hier ligt, ja. We zijn nog deze bij. Dan kunt u nagaan, hè? Na een hele dag varen wat hij dan allemaal heeft gevangen. Ja, als dit in 5 minuten is, dan zou dat voor 8 volle werkdagen uren doen. Als Schippers het nu uitrekenen, dan zou je dat Veel. heel veel, hè? Ja. Mevrouw Schippers, bent u verbaasd? Nou, ik ben helaas niet verbaasd. Dus ik denk wel dat dit vandaag ook een oproep is voor iedereen om ons het gedrag te veranderen. Voor mensen dat ze niet zomaar plastic in huis kunnen gooien. En voor bedrijven dat we allemaal het werken om onze producten recyclebaar en bio-waste te maken. En je gaat er ook tegen dat gaat het allemaal betreffen, denk ik. Nu al in geslaagde actie? Als die 5000 mensen in actie komen vandaag, dan denk ik dit is een mooi begin. Maar het is pas een begin. Ja, we willen meer. Succes en ben benieuwd naar de toekomst. Ja. Dankjewel. Jullie houden ons van het werk af. Ja, dat is heel vervelend, hè?